Presidente Bombini, na auto di time-out. Ahora time-out, ponos gran honor junto con nos, maneira que trece artículo de gimnastic para diferentes escolas aqui na Aruba. Nós se referindo ao senhor Leo de Hertog, com quem nós vamos conversar. Abo, na que nós vamos time-out, cortica assim aqui. Nós vamos back, nós estamos conversando com Leo de Hertog. Televidente, dank je voor het con ons, junto con el señor Leo de Hertog. Leo, goedemiddag. Goedemiddag, Claret. Hey Leo, vertel ons, hoe kom je bijna elk jaar heb je een container klimartikelen voor Aruba. Hoe kom je erop? Omdat er nog zoveel nodig is en we krijgen dus veel steun van Sport for Children in Holland. Hebben we dus bij elk jaar een sponsor hier op het eiland, maar we kunnen meer materiaal krijgen. Dus we hebben nu een container binnen, die gesponsord wordt door Jolly Holding. En er is een volgende container, die is al onderweg en die wordt gesponsord door Sport for Children. Wat voor artikelen brengen deze containers? Eigenlijk het groot materieel van gymnastiekartikelen. Dus kasten, banken, mini-trampolines, matten, valmatten, van alles. Volgens mij, de meeste scholen hebben ze die apparatuur al? Nee. We hebben al 6 containers gehad bij elkaar. En we hebben nog steeds meer nodig. Ik ben vanmorgen weer bij scholen gaan kijken. En ja, er is gewoon ontzettend veel materiaal nodig. Dus er zijn een aantal scholen die nog steeds nodig hebben. We krijgen bijvoorbeeld ook voor Sporthal Santa Cruz, weet je wel, Petit Cruz Sporthal. Omdat daar is helemaal niets, maar er zijn wel scholen. Er zijn wel scholen die het kunnen gebruiken. En ja, wat kunnen ze doen? Ze kunnen alleen maar volleybal of trefbal. Maar straks komt er een heleboel gymmateriaal en dan kunnen ze dat ook gebruiken. Hey, hoeveel scholen komen in aanmerking voor deze artikelen? Dus alle scholen die noodzakelijk zijn. Er was een lijst bij Ibiza waar de scholen dus konden opgeven wat ze nodig hadden. Nou, daar zijn we mee aan het werk, maar lang niet alle scholen zijn geweest. Dus als scholen zijn die nog materiaal nodig hebben, laat ze of contact met mij opnemen of via Ibiza. Hoe nemen deze scholen deze artikelen? Zijn ze blij? Hey, ze willen iets anders of zo? Nou ja, ik was vanmorgen bijvoorbeeld even bij de Kijkers Santa Cruz, daar was de Marieschool. Ik zag gewoon een
groep kinderen, en dat was al om 10 uur. Nou, je weet hoe warm het is op het ogenblik. Die liepen naar het veld van Estrella, het basketbalveld. En omdat ze geen eigen zaal hebben, en de zaal van Santa Cruz, waar ze eigenlijk ook gym hebben, die kan niet gebruikt worden omdat de vloer kapot is. Oh. Dus waren ze daar, en dan waren ze daar om 10 uur in de hitte. Want waren ze dus aan het gymmen. Maar als je de kinderen bezig ziet, ik heb een videootje opgenomen, dan hebben ze zo'n plezier. Maar ja, ze moeten accommodatie hebben en ze moeten spullen hebben. Kijk, ja. Claudette, ik zal je iets vertellen. Ik was bij de directie van de Mariaschool. En er was een vrouw en die zegt, mijn dochtertje kwam naar me toe. En ik moest van de meester moest ik een koprol maken. Maar ik weet niet wat een koprol is. Kinderen, die weten niet wat een koprol is. Dat is toch triest? Wow, incredible. Televidente, la cosa è poter molto cortica si aqui, quando si back, non si mas che maniera aqui, e ne che sa hopi também. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Nos quer para bossa com abo ajuda a cambiar a vida de hopi gente. Bo ajuda a criar sonrisa nan real e momento nan inolvidável. Abo ajuda a sostener o desenvolvimento contínuo de nos deporte, com projeto nan inovativo e progressivo para nos comunidade. Da Abo da esunco ajuda a motivar nos muchanan para seguir, mover e exercer nan máximo potencial. Bo participação na Wega nan de Loto e Loteria de Aruba da contribuição garantizada na deporte de Aruba. Danke, para ajudar cambia vida. Loto e Loteria de Aruba. Cambiando vida. ePost. Happiness comes in packages. Televidente, danke per aver conosciuto con il signor Leo de Hertog. Leo, welke scholen komen in aanmerking voor deze artikelen? Eigenlijk alle scholen. Als ze gewoon maar opgeven wat ze willen hebben. Ik ga dan kijken en dan in overleg met de gymdocent. En gelukkig krijgen we steeds meer docenten die afkomen van de IPA-opleiding Confusion en Salut. En dan overleggen we wat er nodig is. Voor welke leerjaar is het, welke artikelen kunnen ze gebruiken. En want je gaat natuurlijk de allerkleinste kleuters geen mini-tramp of een kast geven, maar gewoon materiaal aangepast aan de leeftijd. Mooi. En dan schrijf ik dat op. En als ik dus een container bij elkaar heb, dan stuur ik dat op naar Nederland. En als er dan geld is, en daar gaat het nu om, geld. Want je weet zelf dat de containers op het ogenblik heel erg duur zijn. Ik geloof bij elkaar zo'n 14.000 gulden. Alleen maar overbrengen van 14.000 florine. Wow. Ja. Wow, dat wist ik niet hoor. Kijk, Leo, hoe lang ben je al bezig met dit?
5, 6 jaar, 7 jaar al? Nee, al 8 of 9 jaar. Wauw, Ja. wauw. Wat zijn de meeste artikelen die de scholen willen hebben? Dus die grote valmatten, die mini-trams, kasten, banken, hoe heet dat? Dus verschillende soorten matten. Hè? Je hebt die kleine matten die je gewoon gebruikt, de rolmatten. En ja, sommigen willen ook de oudere toestellen zoals, hoe heet dat, brug, bok, paard, alles is er. Wauw, wauw. En volgens jou, want je bent al een paar jaar al bezig, hebben de scholen in dit geval genoeg aan gymartikelen? Nee, nog niet. Nog niet. Ik kom nog steeds bijvoorbeeld ik keek vorige keer bij Maria Goretti, ik kwam in een zaal. Daar was dus een docent aangenomen van Mouvillon Zalou. En in die zaal was dus echt niks. Er stonden 2 korven voor korfbal. Er was wat klein materiaal, maar geen banken, geen matten, geen niets. En dat komt nu allemaal hier naartoe. Wauw, wauw, wauw. Ja. Moet jij bij de scholen gaan of komen ze direct naar je toe? Nee. Het komt aan, bijvoorbeeld, wij doen het dan via Cavalier hier. En vandaar distribueren we het met een truck en dan brengen we het naar de scholen toe. Zijn de kinderen blij? Ja. Ja, verschrikkelijk. Als je die kinderen ziet, ook we zijn ook, sommige scholen lopen uit, weet je wel, om te kijken als die truck of als die container gelost wordt. Geweldig. En dat geeft mij het gewoon plezier van de kinderen. Dat geeft mij gewoon de drive om door te gaan. Ja, zeker joh. Zeker weten. Kijk, want ze worden gestimuleerd om iets voor een lichaam te doen in dit geval. Ja, en dat gebeurt gewoon te weinig. Want ja, je weet zelf hoe belangrijk het is om vanaf jongs af aan, weet je wel, te beginnen en te bewegen. En nou ja, goed, er zijn nog veel meer facetten en zo, maar gewoon dat er voldoende bewegingsmogelijkheid is. Wauw. En daar kunnen wij voor zorgen met die materialen. Oh, mooi. Maar goed, er zijn ook nog zoveel scholen die helemaal geen gymzaal hebben. Dus die moeten of buiten of ergens naartoe gebracht worden waar ze wel binnen kunnen gymmen. De scholen die geen gymzalen hebben, wat doen jullie dan met hen? Of voor hen? Nou, bijvoorbeeld nu, de Marieschool heeft geen gymzaal, die gebruikt nu het veld van Estrella. Maar die gebruikt ook dus de sporthal. Maar de sporthal is nu, wordt niet gebruikt omdat de vloer niet goed is. De Tico Cruz sporthal. En weet je, nou ja, dan we kunnen nog een uur praten over onderhoud. Wat zo ontzettend slecht is. Televidente che onora, televidente me per escucha. E maneira que tem 8, 9 anos bezig com o trabalho aqui. Hibando artículos de gimnastiek para escola. Nós sabemos que tem uma situação precária na escola, especialmente riba artículos de gimnastiek. E maneira que não tem par de anos que eu estou buscando na ronda na Holanda, por badi, aí tudo custa mais barato que possível, mais melhor que possível também, para assim nós podemos nos muito contento aqui na rua. Leo, ik moet je bedanken en echt zeggen, joh, kijk, we zijn trots op jou dat je zoiets kan doen voor onze jeugd hier op Aruba. Bedankt, joh.